Niet omdat de liefde van God in onze harten uitgestort is door de Heilige Geest die ons gegeven is. With this promise in mind, I would like to invite you for a word of prayer. Met deze belofte zullen we nog een gebed doen. Father in heaven, Vader in de hemel, we want to ask you for thy presence Heer, wij willen u vragen om uw aanwezigheid. and for the presence of your Holy Spirit. En voor de aanwezigheid van uw Heilige Geest. Oh Lord, that you open our minds to these subjects, Heer, dat u onze gedachten opent voor deze onderwerpen. that you make us understand the importance of them. En dat u het belang daarvan ons doet inzien. Oh Lord, and that you make us humble Dat u ons nederig maakt to accept it om het te accepteren. and to understand, Lord, the seriousness of it. En ook de serieusheid, de ernst ervan in te zien. Oh Lord, we are thankful for your word Heer, we zijn dankbaar voor uw woord. because it leads us into all truth. Want het leidt ons in alle waarheid. And it, Lord, helps us escape from all the deceit that is in the world. En om aan alle misleidingen te ontkomen die in de wereld is. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen. All right, so last time we were talking about the papacy. Vorige keer hadden we het over het pausdom. And probably 10, 20 years ago, probably 30 or 50 years ago, it was not a problem to teach openly what the Bible teaches about the papacy. En 10, 20 jaren geleden en nog langer geleden was het geen probleem om het daarover te hebben. But times are changing. Maar de tijden veranderen. So when you see that churches, including ours, Als je ziet dat gemeenten, inclusief de onze, are reluctant to teach what the scriptures teach concerning the papacy, terughoudend worden en niet meer dat leren over het pausdom zoals ze vroeger deden. and you get probably singled out, En je wordt als een beetje apart beschouwd. and you get looked at suspiciously, En mensen kijken je een beetje raar op de huid aan. then you see Jesuit influence in the church. Dan zie je de invloed van Jezuïeten in de kerk. So this, I think last Sabbath or 2 weeks ago, we were teaching about Revelation 13 De laatste keer hebben we gesproken hier over Openbaring 13. and how you can prove from the Bible En hoe je uit de Bijbel kunt bewijzen. the same position that the reformers found. Dezelfde positie die ook de hervormers hadden. They didn't agree on many things, Ze hadden verschillen, but they all agreed that the papacy was the antichrist of Bible prophecy. maar over één ding waren ze het wel eens. En dat is dat het pausdom de antichrist uit de profetie was. They didn't agree this on a meeting. They didn't agree on this on a meeting. Ja, they didn't agree They didn't agree on this on a meeting. on a meeting. Yes, they didn't. They agreed on everything. No, On they nothing, did. but No, not the they papacy. didn't agree on this in a meeting. They never met. Ja, in de zin, ik snap hem niet. Hij zegt, het was nooit zo dat ze daarover samen eens geworden zijn in een of andere vergadering, want los van elkaar hadden ze deze visie. Through the revelation of the Holy Spirit, they came to the same conclusion. Door de openbaring van de Heilige Geest kwamen ze allemaal tot deze slotsom. And it is God's will En het is Gods wil that we teach these things in the churches. Who is the power that is bringing the world to an end? dat wij duidelijk leren welke macht deze wereld naar zijn eind brengt. It's not the elites. Dat is niet de elite, You always hear on YouTube the elites here and the elites there. want je hoort altijd over de elite hier en daar. But the Bible doesn't say the elites. Maar de Bijbel heeft het niet over de elite. The Bible says the papacy. De Bijbel zegt duidelijk dat het het pausdom is. The papacy. Het pausdom. If an angel will come down and he will be asked who is the Antichrist, Zelfs als een engel naar beneden komt en er gevraagd wordt wat is de antichrist, the angel will say the papacy. dan zou de engel zelfs pausdom zeggen. The Antichrist is not the devil. Want de antichrist is niet de duivel, It's the papacy. maar het pausdom.
All right. So just for a short review. Dus even voor een korte herhaling. So who remembers what was the symbol for sand? Wie weet nog wat het symbool van het zand, wat dat voorstelde? He was talking about multitudes of people, right? Dat waren enorme groepen mensen. That was in Revelation 28, where you see that sand symbolizes multitudes of people. Ja, het antwoord vonden we in Openbaring 20 vers 8, dat zand grote groepen mensen voorstelt. All right, so we are not going to read it. I'm wondering if this is working all right. Yes, I read too. Now, what does the sea symbolize? Wat is het symbool van de zee? Who remembers? Wie weet dat nog? The same. The same. Also huge. It represents peoples, Ja. but it adds that it is also many nations and languages. Maar ook vele naties en talen. De zand is grote aantallen, maar dit is nog iets Right? specifieker. That's in Revelation 17:15. Dat vonden we in Openbaring 17 vers 15. Okay. What does a beast represent in Bible prophecy? Wat stelt dan een beest voor in de Bijbelse profetie? Who remembers? Wie weet dat nog? And maybe you remember the text how to prove with the Bible that a beast symbolizes something. En hoe kun je dat met de Bijbel bewijzen? You know? Because one of our main teachings in the Adventist Church, I don't know how many years you are in the church, Ik weet niet hoe lang u al in de gemeente bent. is that we have always, we got the heritage of Protestantism. Maar wij hebben wel de erfenis van het protestantisme. Protestantism believed the papacy to be Satan's right hand. Want zij geloofden dat het pausdom de rechterhand voor de duivel was. Now, and the transition that has taken place, En nu in de overgang die we zien, where Protestantism is becoming more and more secular, waar protestantisme steeds wereldser wordt, especially in America, vooral in Amerika, then there is only one church that is continuing the line of the Protestant reformers, is er één gemeente die deze lijn van hervorming doorzet. and that is the Adventist Church. Dat is de Adventgemeente. The other churches used to believe it. De andere gemeenten geloofden het voor die tijd ook, Unfortunately, not anymore. maar nu niet meer. Why? En waarom is dat zo? Because of Jesuit infiltration. Vanwege infiltratie van Jezuïeten. And our organized church, En ook de georganiseerde gemeenten. before they were listening this kind of topics reluctantly, Voor die tijd luisterden ze een beetje met terughouding naar deze dingen. nowadays is no longer allowed in many places. Maar nu mag je het er gewoon niet meer over hebben And in veel gemeenten. and when it happens, En wanneer dat gebeurt, there is opposition from within. dan is er van binnenuit oppositie. When you see that, Als je dat ziet, Jesuit influence. heb je ook daar te maken met invloed van Jezuïeten. Because historically their purpose has been to erase from people's minds Want historisch gezien was het de bedoeling om uit de gedachte weg te vagen that the Antichrist was ever the papacy. dat de antichrist het pausdom voorstelt. All right, so a beast represents a kingdom or a country. Een beest is een koninkrijk And in de the Bijbel. Bible text that we used was Daniel 7:23. En de Bijbeltekst die we gebruikten om dat te bewijzen was Daniel 7 vers 23. The fourth beast shall be the fourth kingdom. Er staat het vierde beest Upon the zal earth. het vierde koninkrijk op aarde zijn. So a beast represents a kingdom. Dus we zien hier dat een beest een koninkrijk voorstelt. Probably when you take public transportation, somebody asks you, why do you believe that the papacy is the Antichrist that the Bible teaches?
Ja, je kunt het tegenkomen, vooral als je met openbaar vervoer gaat, dat je mensen tegenkomt en die je vragen, hoe kom je daarbij dat de antichrist het pausdom is? And you have 20 years in the church, En dan zit u 20 jaar misschien al in de gemeente, right? Then you should be able to explain. dan mogen ze van u toch verwachten dat u dat kunt uitleggen. Okay, so a beast in the Bible, prophecy represents a kingdom or a nation on earth. Dus een beest in de Bijbel, zijn profetie stelt een koninkrijk voor. Now, what were the 7 heads talking about? Het beest had 7 koppen. Waar gaat dat over? Because this creature, you know, this symbolic creature had 7 heads. Want dit symbolische beest had 7 koppen. The Bible is its own interpreter. De Bijbel legt zichzelf uit. Revelation 17, 9 and 10. In Openbaring 17, vers 9 en 10. And so the 7 heads are 7 mountains. En er staat, de 7 koppen zijn 7 bergen. And what are on these 7 mountains? En wat is er op die bergen? 7 kings. 7 koningen. So it's talking about again governments. Het gaat weer over regeringen. All right. So 7 heads equals 7 mountains or governments because it has 7 kings. Dus 7 koppen zijn 7 bergen of ook regeringen, want er zijn koningen. All right. Okay, what do the horns symbolize? Wat stellen die horens dan voor? Does someone remember? Weet iemand dat nog? Maybe. Habakkuk. What do they symbolize? Power. Revelation 17:12. Openbaring 17, vers 12. The 10 horns which thou sawest are 10 kings. De 10 horens die u gezien hebt zijn 10 Very koningen. clear. Heel duidelijk. You know, the Bible is not difficult as some may put it. You know, you should not study that because it's too difficult. De Bijbel is niet zo moeilijk zoals sommigen dat veronderstellen. God gave the Bible for people. Want God heeft de Bijbel laten schrijven voor mensen. And in Habakkuk 3:4, horns represents power. Habakkuk 3 vers 4 zien we ook dat horens macht voorstellen. All right. So horns represent kings and power or political powers. Dus een horen, dat zijn koningen, ofwel macht. Dus het zijn politieke machten. So as we were saying before, the papacy has a political influence. Dus het pausdom heeft ook politieke macht. And we think that the country most powerfully Wij denken politically is the US. dat het land wat politiek de meeste macht heeft, dat dat Amerika is. But the Bible says no, it's the papacy. Maar de Bijbel zegt dat het pausdom is. Now, in the book of Daniel and the book of Revelation go together. Het boek Daniel en Openbaring gaan samen. In Revelation, the papacy is a beast. In Openbaring is het pausdom is een beest. And in the book of Daniel, the papacy is a little horn. En in het boek Daniel wordt het beschreven als een kleine hoorn. All right, with eyes and a big mouth. Met ogen en een grote mond. Sometimes we have big mouth. Soms hebben we een grote mond. The papacy too. Het pausdom ook. Grote mond. And upon its horn 10 crowns. What do crowns symbolize? En op zijn horens 10 kronen. Wat stellen die 10 kronen dan voor? 2 Kings 11:12. The crowns were placed on someone that was becoming king. 2 Koningen 11 vers 12. Daar zie je de letterlijke kroning van koningen. All right, so it's again dealing with royalty of political things. Dus 2 Koningen 11 vers 12. Het heeft met koninklijkheid te maken. Okay, so here the Bible text. And remember, when you go on the train, you don't have notes. En denk eraan, als je in de trein gaat, heeft u niet altijd uw aantekeningen bij So u. it needs to come out of your Dus head. we moeten het ook hier gaan krijgen. Not that like, somebody asks you, you know, because could be the salvation of the person that is asking you.
Could Ja. be the last time that you meet him. Het kan zijn dat het de laatste keer is dat je hem ontmoet. Like us with that priest. Then you say, you know, I talk to you later. Dan zeg je, ja, ik spreek later met u. You know, I didn't bring the notes with me. Ik heb mijn aantekeningen niet bij me. They are at home. Ze zijn thuis. So maybe another time, okay? Een andere keer, oké? No, it's probably is the one-time chance that you have. Misschien is het de enige kans die je krijgt. So these things need to be on your head, Die dingen moeten in onze gedachten komen. right? And you need to be able, in kindness, give a clear answer. En wel vriendelijk, maar wel een direct antwoord te geven. So who is the Antichrist? Dus wie is die antichrist? Het pausdom. The still here and there. Blah, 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 blah. Okay, is a papacy. Pausdom. All right. All right. Now, okay. Well, one more time. So crowns represent royal power or kingly government. Dus kronen stellen ook aan, het zijn koningen die regeren. Ze zijn gezalfd, ze zijn ingewijd. Okay. So that's how a crown looks like. Dit is hoe een kroon eruit ziet. Okay. This is the conclusion. All right. That would So have been a good picture. upon his heads No? the name of blasphemy. Oh, the other one? Okay. Go you can one back and then they can take picture. Make picture. Dat is wel een hele makkelijke. Die mag je niet missen. Yeah? All right. So upon the heads of that papal beast is the name of blasphemy. En er waren ook namen van godslastering. What was blasphemy talking about? Waar ging godslastering over? Wat is Who godslastering? remembers? Wie weet dat nog? What was the blasphemy? Hij zelf als God. Ja. Doing as if he's God. Make making someone God, or someone believing himself to be God. Ja. Right? What was the other characteristic? En er was nog een kenmerk. Wat was dat? I know it. No. Ik mag niks zeggen. No? Ik mag jullie niet helpen van hem. Okay. So that means that in the train you will not be able to give an answer. Dat betekent in de trein krijgt die persoon geen goed antwoord. Wat is godslastering? De helft mist. All right? What is another one then? We have someone believing himself to be God, Dus als iemand gelooft dat hij God is, someone daring to forgive sins being a man, of zegt dat hij zonde kan vergeven terwijl hij een mens is, and someone that claims to have the authority to change scripture. en iemand die zegt dat hij de autoriteit heeft om de schrift te mogen veranderen. And by changing scripture, they commit the unpardonable sin. En doordat ze denken van ik ga dat veranderen, dan doen ze ook de zonde waarvoor geen vergeving is. Yeah, because they are changing the Bible. Ze veranderen de Bijbel. Probably, many of the Bibles that we are using in the church are Jesuit Bibles. Veel van de Bijbels die we hebben circuleren, komen ook van Jezuïeten. And when you study the ideology behind those Bibles, En als je de ideologie bestudeert die achter deze soort Bijbels zit, and the change in them, en de veranderingen die daarin zijn toegepast, then you will conclude that these Bibles are good for the winter. dan kom je tot de conclusie dat die beter For zijn heat in the winter. voor de winter, om je warm te houden, dan om te lezen. All right, so these are the verses that we used. Dus dit waren de versen die we hebben gebruikt. Marcus 2 vers 7 en Johannes 10 vers 32 en 33. To know what blasphemy was about. Om te weten wat godslastering is. All right, so blasphemy is one man daring to forgive sins, Iemand die zegt dat hij zonde kan vergeven terwijl hij een mens is. and thou being a man makest thyself God. En iemand die een mens is, zichzelf tot God maakt. Now, okay, so we read
that the papacy believes himself to be above Jesus Christ in heaven, on earth and in the lower regions. Ja, het pausdom gelooft dat hij boven God staat in hemel, aarde en de onderaardse gebieden. Right? That's what Onder de aarde. they believe themselves Dat to be like geloven that. ze van zichzelf. Now, when a pope dies, Als een paus sterft, then the next believes himself also that way. dan de volgende paus matigt zich eigenlijk ook weer deze titels aan. Who can forgive sins but God only? Wie kan zonde vergeven dan God alleen? Therefore, you should go to nobody to confess your sins. Daarom hoeven we naar niemand te gaan om onze zonde te belijden. Okay? The Bible defines blasphemy as assuming any rights of power that belong to God alone, such as forgiving sins or making oneself God. Dus godslastering is dat je de rechten aanneemt die alleen tot God behoren. Zoals het vergeven van zonde of zichzelf tot God verheffen. What else does the Bible tell us about blasphemy? Wat vertelt de Bijbel ons verder nog over godslastering? Now, when you take the 10 Commandments of the Catholic Church Als je de 10 geboden neemt van de katholieke kerk and the 10 Commandments that you find here, en de 10 geboden die we hier hebben, you wonder why are they not the same? dan vraag je je af, waarom zijn ze niet hetzelfde? Who changed them? Wie heeft ze dan veranderd? Who dared to change Scripture? Wie durft er zomaar de schrift Well, te the papacy veranderen? claims to have that authority. Het pausdom claimt dat ze deze autoriteit heeft. Okay. Now, this text was saying that all manner of sin is forgiven to man, except the sin against the Holy Ghost. In Matthäus 12, vers 31 en 32 staat dat allerlei zonden de mens vergeven zal worden, maar niet de zonde tegen de Heilige Geest. Nor in this world, nor in the world to come. Niet in deze wereld en ook niet in de komende. All right. So, the sin against the Holy Ghost is not forgiven, right? Dus de zonde tegen de Heilige Geest wordt niet vergeven. And what is the sin against the Holy Ghost? En wat is dan de zonde tegen de Heilige Geest? Okay, we have this. Okay, we have this one. For the prophecy came not in the old time by the will of men, but holy men of God spake as they were moved by who? By the Holy Ghost. 2 Petrus 1 vers 21 zegt dat profetie in de oude tijden niet tot stand kwam door de wil van een mens, maar dat heilige mannen Gods gesproken hebben, omdat ze daartoe aangedreven werden door de Heilige Geest. So holy men of God wrote the scriptures, Zij schreven de schrift being moved by the Holy Ghost. en ze werden daartoe begeleid door de Heilige Geest. So the Holy Ghost is the author of scripture. De Heilige Geest is de auteur van de schrift. Okay. Now, here we deal with that matter. Mark 7, verses 7, 8 and 9. In Marcus 7 vers 7, 8 en 9. Howbeit, in vain do they worship me, teaching for doctrines the commandments of man. Maar tevergeefs eren zij mij door leringen te onderwijzen die geboden van mensen zijn. Okay, for laying aside the commandment of God, ye hold the tradition of men. Want terwijl u het gebod van God nalaat, houdt u zich aan de overlevering van de mensen. So basically it is saying the tradition and the commandments of man, you are putting them above scripture. Dus tradities en geboden van mensen worden boven de schrift geplaatst. Right? Tradition of man is exalted above the teachings of the inspired word, the Holy Scriptures, and thus is going against the Holy Ghost. Ja, dus de tradities van mensen en de leringen van mensen worden boven de schrift geplaatst. En daarmee gaat het rechtstreeks in tegen de Heilige Geest die deze schrift heeft gegeven. Is that true? Is dat zo? Where does the celibacy come from? Waar komt het celibaat vandaan? Is it in the Bible? Staat dat in de Bijbel? The Bible says men should not be alone. De Bijbel zegt de mens moet niet alleen zijn. And the Lord gave Eve to Adam and En- married them.
En God zelf sloot het eerste huwelijk tussen Adam en Eva. Right? So the celibat comes from pagan priesthoods. Het celibaat bijvoorbeeld komt van de heidense priesters. And anyway, they were never able to keep it. En bovendien waren ze het ook vaak niet in staat om te houden. But nevertheless, it's a tradition above scripture. Maar Because het is- it's not found in the scriptures. Maar het is traditie die boven de schrift wordt verheven. Timothy says that they will forbid certain foods. Timotheus schrijft erover dat ze ook bepaalde etenswaren zullen verbieden. What foods and when? Wat van eten en wanneer dan? What Catholics are not allowed to eat on Friday Easter? Wat mogen katholieken bijvoorbeeld op de vrijdag van Pasen niet eten? Fish Vis bijvoorbeeld, or meat, probably. vlees. You could be right. Ja. You could be right. Yeah. Yeah, could be meat in general. Could be meat in general. I'm not so sure. As far as I know, it's fish, but you could be right. Ja. They eat fish. They eat fish Yes, and not meat. and not meat, Geen vlees, but fish is maar meat. wel vis. Maar vis is ook vlees voor ons, maar Voor voor them hen no? niet misschien. For them, no. All right. Okay. Meat is meat. Nou ja, vis heeft ook ogen en een moeder, dus wat dat er gaat. All right. All right. So the Catholic Church forbids things that are not found in the Bible. Maar in ieder geval, ze verbieden dingen die je niet direct in de Bijbel terugvindt. Want waarom alleen op die dag? Dat vind je nergens. The Catholic Church was the ever first entity Zij waren de eerste who said we need to worship on Sundays. die zeiden we moeten aanbidden op zondagen. And that was way later after the apostles died. En dat was al lang nadat de apostelen gestorven waren. Before, Voor die tijd. while the apostles were still alive, Terwijl de- preaching and going everywhere, Terwijl de apostelen nog leefden en overal predikten. 300 years went by Er gingen 300 jaar eroverheen. until the Catholic Church rose. Totdat de katholieke kerk opkwam. Those 300 years Die 300 jaren without papacy, zonder pausdom all the Christian churches throughout the world hielden alle christelijke kerken over de hele wereld had one doctrine, één leerstelling. one same belief. Hetzelfde geloof. And they were all, without exception, worshiping on the Sabbath day. En ze aanbaden allemaal zonder uitzonderingen op de Sabbatdag. Jesus said unto his disciples, Jezus zei tegen zijn discipelen: go and preach unto all nations. ga en prediken alle naties. Teach them in the same way I have taught you. En leer hun wat ik jullie heb geleerd. And they did so. En dat hebben ze gedaan. So for 300 years, 300 jaar lang nobody knew what was Sunday keeping. wist niemand wat zondagsviering eigenlijk was. And we had these apostles were their influence En hun invloed went all the way to Mongolia, and they had churches all the way to Japan. ging tot Mongolië, tot Japan toe. And they all were Sabbath En keepers. ze waren allemaal sabbatvierders. So they changed the day of rest that the Bible teaches. De rustdag werd door hun veranderd, zoals de Bijbel het leert. Why? Waarom? We'll see later. Zullen we zien. Okay, this is the statements of the papacy. Dit zijn een paar citaten van het pausdom. It says, this archbishop declares openly that tradition is stood above scripture. Ja, hier is een aartsbisschop die dus gewoon duidelijk zegt van traditie is voor ons boven de schrift. We must therefore conclude that the scriptures alone cannot be a sufficient guide and rule of faith. En daarom zeggen ze, moeten we concluderen dat de schriften alleen niet voldoende leiding kunnen geven en geen richtlijn voor het geloof kunnen zijn op zichzelf. They are not vague about their position. Dus ze zijn niet vaag over de stellingname daarin. Okay, where does blasphemy come from? Dus waar komt godslastering vandaan? It comes from the heart of man.
Het komt uit het hart van mensen. Okay. Out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Matthäus 12 vers 34 zegt, uit de overvloed van het hart spreekt de mond. Okay. Now, then we go in the characteristics of the little horn, Paul. Laten we nu kijken naar de kenmerken van de kleine hoorn. So we saw this text last Sabbath that we were here. We hebben deze tekst gezien de laatste keer dat we hier waren. This little horn had eyes of man and a great mouth. Hij had ogen van een mens en een grote mond. Okay. Now, what do these things symbolize? Dan gaan we kijken wat deze dingen symboliseren. Something like this. Zoiets. Okay, the little horn had eyes like the eyes of man. What does the Bible tell us about the eyes of man? Ja, dus hij zegt hij heeft ogen als een mens. Wat betekent dat ogen hebben als van een mens? Let's see how we can apply them to the papacy. Hoe kunnen we dat toepassen? All the ways of a man are clean in his own eyes. In what verse is that? Proverbs 16:2. In Spreuken 16 vers 2 zegt alle wegen van een mens schijnen goed in zijn eigen ogen. So in the eyes of the papacy, everything what they do is right. Dus in de ogen van het pausdom vinden ze alles wat ze doen goed. Okay, next. Hell and destruction are never full. So the eyes of men are never satisfied. Wait, which one is that one? This one is Proverbs 27:20. Oh, 27. Spreuken 27 vers 20. Er staat, graf en verderf worden niet verzadigd, evenmin worden de ogen van de mens verzadigd. So the eyes of the papacy are never satisfied and they are never full. Ze hebben nooit genoeg. When you study Jesuit history, you understand. Als je de geschiedenis van de Jezuïeten bestudeert, dan begrijp je waarom. A wicked person does not imagine the wickedness of the Jesuits. Een goddeloos persoon kan zelfs de enorme gruwelijkheid van het pausdom niet bevatten. It's very black. Het is heel zwart. All right. Every eye of a man is right in his own eyes. Dus iedere weg van een mens is goed in zijn eigen ogen. So even though they are changing scriptures, they believe themselves to be right. Hoewel ze de schrift verdraaien, geloven ze toch dat ze goed bezig zijn. That is very arrogant. Dat is heel erg arrogant. But our churches are welcoming the papacy. Maar onze eigen gemeenten heten het pausdom welkom. We are sitting with the papacy in ecumenical meetings. Wij zitten met het pausdom samen in ecumenische vergaderingen. And that is the same as to shake hands with Lucifer. Dat is hetzelfde dat we handen schudden met Lucifer. Because the Catholic Church is the agency of Lucifer on earth. Want ze zijn het werktuig van Satan hier op aarde. All these issues of climate change, Al deze dingen van COVID-19, klimaatverandering, COVID-19 and everything that happens in the world en al die dingen die gebeuren in de wereld is due to the papacy. is vanwege hun. Hebben hun de hand in. Not the elite in the first place. En niet de elite op de eerste plek. So, okay. So this we know already. Ja. Who claimed to be like unto God? Wie maakte er dan aanspraak op dat hij is zoals God? So the papacy claims to be God. Het pausdom claimt dat hij God is. You know the statements that we have read. In citaten die ze gegeven But hebben. behind the papacy, Maar achter het pausdom there is someone controlling that papacy. is er nog iemand die dat beheerst. That is putting his ideas, Die zijn ideeën, his desires, zijn wensen and his mindset in the papacy. en zijn gedachtegang daarin legt. So who before the papacy wanted to be like God? Wie wilde het allereerst in de Bijbel zoals God zijn? Ezekiel 28, Satan. Dat was Satan, niet waar? So the papacy claims to be God because Satan wants to be God. Het pausdom claimt dat omdat de Satan
de eerste was die dat wilde. The papacy changed the law of God because Satan has a problem with the Ten Commandments. Het pausdom veranderde de 10 geboden en de wet van God, omdat Satan daar al in het begin een probleem mee heeft gehad. All right. So this we read last time. Dit hebben we vorige keer gelezen. Oh, you need to write? Okay. Dus Ezekiel 28 vers 2 en Jesaja 14 vers 12 tot 14. So the agenda that we see now organizing itself Dus de agenda die we nu zien gebeuren voor onze ogen is a demonic agenda is een demonische agenda. that is being accomplished through the Catholic Church. En die door middel van de katholieke kerk tot stand komt. Don't think you know it's the WIF. Dat is niet alleen de WEF. It's the elites and Donald Trump and all these guys. No, Nee, it's the papacy behind them. het is het pausdom die daar achteraan zit. In the pandemic, In de pandemie the papacy said zei het pausdom to the unvaccinated, tegen de ongevaccineerden: stop being idiots and take the child. stop om idioot te zijn en neem de prik. Oh. Why he was so interested in it. Waarom had hij daar zo veel interesse Right. voor? And many obeyed and died. En velen hebben gehoorzaamd en zijn gestorven. So everything what comes out of them Dus alles wat er uit hun komt, comes from the mouth of Satan. komt van de mond van Satan. Therefore, Daarom our churches, Daarom moeten onze gemeenten need to understand the character of the papacy. het karakter van het pausdom begrijpen. But our churches are not willing to teach these things any longer. Maar onze gemeenten zijn niet meer gewillig om deze dingen het volk te leren. Okay, so we read this text last time. This Satan, you know, I'll be like the Most High. Hier zien we de tekst van Jesaja waar Satan zegt: ik zal zijn als de Allerhoogste. What religions claims to be God and also to forgive sins? Welke religie claimt om God te zijn en ook zonde te vergeven? Not even the heathen religions like Hinduism claim to be this. Zelfs de heidenen zoals het hindoeïsme vind je dit nog niet. No one, not even the Buddhists, Hindus, nobody, De none of hindoes them. niet, de boeddhisten niet, But the Catholic Church does. maar de katholieken wel. Okay, now, the Pope is not only the representative of Jesus Christ, but he is Jesus Christ himself. Ja, hier, dit is uit een katholiek blad zelf. Er staat: de paus is niet alleen de vertegenwoordiger van Jezus Christus. Nee, hij is Jezus Christus zelf, verborgen onder menselijk vlees. That is also very arrogant. This is not. Dat is heel erg arrogant. The Pope is, as it were, God on earth. De paus is als het ware God op aarde. Okay. So arrogant. We hold upon this earth the place of God Almighty. Wij hebben op deze aarde de plaats van God Almachtig. All right. Okay. Okay, let's read some of these. Seek where you will, Zoek waar je wil, through heaven and earth, door de hemel en de aarde. and you will find but one created being who can forgive the sinner. En je vindt maar één geschapen wezen die de zondaar kan vergeven. That extraordinary being En dat bijzondere wezen is the priest, the Catholic priest. is de katholieke priester. The Pope is the vicar of Christ. De paus is de vertegenwoordiger van The Christus. claims of the Pope are the same as the claims of Christ. En hij claimt hetzelfde te zijn als Jezus Christus. Christ can forgive all sin, Christus kan alle zonden vergeven so can the Pope. en daarom kan de paus dat ook. Who, according to the Bible, would be Christ's vicar or representative? Maar wie zou dan de vertegenwoordiger van Christus op aarde zijn? John 16:7. Volgens de Bijbel.
Johannes 16, vers 7. Nevertheless, I tell you the truth, it is expedient for you that I go away. For if I go not away, the Comforter will not come unto you, but if I depart, I will send them unto you. Maar ik zeg u de waarheid, het is nuttig voor u dat ik wegga, want als ik niet wegga, zal de trooster niet naar u toe komen. Maar als ik heen ga, zal ik hem naar u toezenden. So, the papacy also has a problem with the Holy Ghost. Dus het pausdom heeft ook een probleem met de Heilige Geest. So, the Holy Ghost, the Bible tells that the Holy Ghost is Christ's vicar on earth. Want de Heilige Geest is als vertegenwoordiger van Christus gezonden. So this point would be a teaching that the papacy will attack in Christianity. Dus dit is een leerstelling die het pausdom zou aanvallen binnen het christendom. No, the Holy Ghost is a force, it's a power. Nee, de Heilige Geest is maar een kracht. Even though it fulfills with the characteristic of a personality. Maar het heeft alle kenmerken van een persoonlijkheid. Because he has emotions, Want hij heeft emoties, he has intellect, hij heeft intellect, and he speaks. dus hij spreekt, And these are hij wandelt. characteristics of personality, not of a force. Hij heeft allemaal kenmerken van een persoonlijkheid, niet van een A kracht. force does not have emotions. Want hij heeft geen emoties. Who, according to the Bible, has the right to forgive sin? Wie mag zonde vergeven? If we confess our sins, he, God, is faithful and just to forgive our sins and to cleanse us from all unrighteousness. In Johannes 1 vers 9, als wij onze zonde belijden, dan is God getrouw en rechtvaardig om ons onze zonde te vergeven en ons te reinigen van alle ongerechtigheid. For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. In 1 Timotheüs 2 vers 5 staat, er is maar één God en één middelaar tussen God en de mens Christus Jezus. How else does the Bible term this blasphemous power? Dus hoe noemt de Bijbel deze godslasterlijke macht? So far we have two terms. Dus we hebben hier twee dingen. We have a beast, We hebben een beest, 7 heads, 10 horns, and so forth. zeven koppen en 10 horens enzovoort. And Revelation. In Openbaring. And Daniel 7, In Daniel 7 a little horn heb je die kleine hoorn. with a big mouth and the eyes of a Met man. ogen en een grote mond. Now in the epistles of Paul, In de brieven van Paulus we have the same power with another term. heb je dezelfde macht, maar met een andere naam. Why does the Lord repeat it so many times? Waarom wordt het door de Heer zo vaak herhaald? If he repeats something one time, it's very important. Als hij iets 1 keer zegt, is het heel belangrijk. If he says it twice, Als hij het 2 keer zegt, very, very important. dan is het heel belangrijk. If he says it more than 7 times, Maar als hij het meer dan 7 keer zegt, then he wants you not to be mistaken about it. dan wil hij echt niet dat u ernaast zit. Dat u Because het echt he begrijpt. knew that throughout the generations to come, Want it hij- will be forgotten. Want hij wist dat het door de generaties heen vergeten zou gaan worden. Let no man deceive you by any means, for that day shall not come, except there come a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition. 2 Thessalonicenzen 2 vers 3, laat niemand u op enigerlei wijze misleiden, want die dag komt niet, tenzij eerst de afval gekomen is en de mens van de wetteloosheid, de zoon van het verderf, geopenbaard is. Who opposeth and exalteth himself above all that is called God. So this is a similarity right here. Vers 4, de tegenstander die zich ook verheft boven al wat God genoemd of als God vereerd wordt. Or that is worshipped, so that he as God sitteth in the temple of God, showing himself that he is God. Zodat hij als God in de tempel van God gaat zitten en zichzelf als God voordoet. So again, a man sitting claiming to be God. Dus weer hebben we dit punt dat hij zichzelf voordoet alsof hij God is. Okay, what other details does the Bible give us about this man of sin? Welke andere kenmerken geeft de Bijbel ons over deze mens der wetteloosheid? First of all, what is sin? Wat is zonde eigenlijk? 1 John 3:4.
1 Johannes 3 vers 4. Whosoever committeth sin is transgresses also the law, for sin is the transgression of the law. Ja, wie zonde doet, overtreedt ook de wet. Want zonde is de So the wetteloosheid. purpose is called the man of sin. Dus hij wordt een mens der wetteloosheid genoemd. Why man of sin? Waarom? Because sin is the transgression of the law. Omdat zonde hetzelfde is als de overtreding van Gods wet. So the purpose is in transgression of the law of God. Dus ze zijn in overtreding wat betreft de wet van God. Okay, he that committeth sin is of the devil. En zegt diegene die de zonde doet, is van de duivel. For the devil sinned from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. Want de duivel zondigt vanaf het begin. Hiertoe is de Zoon van God geopenbaard, dat hij de werken van de duivel verbreken zou. 1 Johannes 3 vers 8. Romans 8, 6 and 7. Romeinen 8 vers 6 en 7. To be carnally minded is death. Continue. So, yeah, to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be. Ja, en Romeinen 8 vers 6 en 7 zegt, want het bedenken van het vlees is de dood. Maar het bedenken van de geest is leven en vrede. Immers, het denken van het vlees is vijandschap tegen God. Het onderwerpt zich namelijk niet aan de wet van God, want het kan dat ook niet. Does the papacy have a carnal mind? Hebben zij een vleeselijk denken? How many children have they devoured? Hoeveel kinderen hebben ze verzwolgen? So they are not subject to the law of God. Ze zijn niet onderworpen aan de wet van God. So men of sin, men of transgression, not subject to God's law. Dus het is een mens van wetteloosheid, niet onderworpen aan Gods wet. This is also true of Lucifer. Dit is ook waar van Lucifer. The man of sin is Satan's right-hand man. Hij is daarom de rechterhand van Satan. So, but you don't hear that in the news, do you? Dat hoor je niet op het nieuws. Right? You don't hear anything. Because they have the power. Want zij hebben de macht. But you hear about the unvaccinated in the news. Maar je hoort wel over de ongevaccineerden in het nieuws. Dat wel. That you hear about. What does a man become when he transgresses God's law? Hoe wordt iemand als hij Gods wet overtreedt? In connection with the eyes of men of the papacy. Als je even kijkt naar de ogen als van een mens. The transgression of the wicked saith within my heart, that there is no fear of God before his eyes. Psalm 36, which verse you read? 1 through 4. Psalm 36, vers 1 tot 4. En er staat: de overtreding van de goddeloze spreekt binnen in mijn hart. Ontzag voor God staat hem niet voor ogen. For he flattereth himself in his own eyes. Want hij vlijt zichzelf in zijn eigen ogen. So what do they do to themselves? Dus wat doen ze? They flatter themselves. Ze vleien zichzelf. That's what the Bible teaches. Dat is wat de Bijbel leert. Satan also flatters himself. Satan doet dat ook. You see that in Saraphagus chapter of temptation. Je ziet dat in de wens der eeuwen in het hoofdstuk van de verzoeking. So, Satan is the deceiver, the great deceiver. Hij is de grote misleider. And so much that he also deceives himself. Zo sterk zelfs dat hij zelfs zichzelf misleidt. Until his iniquity be found to be hateful. Tot men zijn ongerechtigheid vindt en haat. The words of his mouth are iniquity and deceit. De woorden van zijn mond zijn onrecht en bedrog. He has left off to be wise and to do good. Hij laat na verstandig te handelen en goed te doen. What do they do? Dus wat doen ze? He deviseth mischief upon his bed. Op zijn slaapplaats bedenkt hij onrecht. So while the papacy sleeps, they are thinking what evil to do to further their agenda. Terwijl ze slapen, denken ze nog na over wat van nieuwe agendapunten. He setteth himself in a way that is not good. He abhorreth no evil. Hij gaat op een weg staan die niet goed is. Het kwaad verwerpt hij niet. All right. See, they abhor no evil.
Dus ze verwerpen het kwaad niet. They do not abhor the Holocaust Ze vinden bijvoorbeeld het niet erg de Holocaust. because they were the ones that organized the First and the Second World War. Zij waren achter de Eerste en Tweede Wereldoorlog. If you don't believe that, the documents are there. Als u dat niet gelooft, de documenten zijn er. And they were blessing the German armies to go and kill the Jews. En zij zegenden de legers die de Joden moesten afslachten. Okay, they do not abhor the wars that are taking place in the Middle East and Ukraine. Niet de... They do not abhor these Ja, wars. ze vinden ook die oorlogen niet vervelend. They do not abhor how many people died Dat because of the verwerpen ze vaccination. niet. Hoeveel mensen zijn niet gestorven door die vaccinaties? They do not repent, they do not abhor over many families crying over their loved ones. Ze hebben geen medelijden met al die mensen die geliefden daardoor zijn verloren. They do not abhor depopulation. Het kwaad van depopulatie So it's truly verwerpen ze niet. truly wicked. Het is door en door goddeloos, het systeem. Therefore, churches have the responsibility before the Lord to talk about these things because they are from the Bible. Daarom hebben gemeenten de taak om dit aan mensen te leren. Maar ze doen het vaak If niet. they don't, Als ze dat niet doen, then they have blood in their hands. dan hebben ze bloed aan hun handen, want ze waarschuwen het volk Ezekiel niet. 33. Dat is wat If you Ezekiel see the leert. danger coming and you don't say anything, Als je het gevaar ziet komen en je zegt niks, I'll require the blood of the people upon your head. dan zal ik het bloed van die mensen van jou eisen. The wicked transgress God's law. There is no fear of God before their eyes anymore. These are the eyes of the wicked men of sin or transgression. Ja, dus de goddelozen overtreden Gods wet. Er is geen vrezen van God voor hun ogen. En het zijn de ogen van de goddeloze mens der zonde of van wetteloosheid. Where does the man of sin sit? Very important. Waar zit die mens der wetteloosheid? 2 Thessalonians 2:4. In 2 Thessalonicenzen 2 vers 4. That he as God sitteth in the temple of God. Hij zit namelijk in de tempel van God. What is the temple of God? Wat is dan de tempel van God? Is it the third temple in Jerusalem? Is dat de derde tempel in You Jeruzalem? know where they are raising again these red cows for sacrifice? Waar weer die rode koeien worden gebracht voor te offeren. Is that the temple? Is dat de tempel? Let's see. What is the temple? Wat is die tempel dan? 1 Corinthians 6:19. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost? 1 Korinthe 6 vers 19 zegt, weet u niet dat uw lichaam de tempel is van de Heilige Geest? Which is in you, which ye have of God, and ye are not your own. Die in u is, die u van God ontvangen heeft en dat u niet van uzelf bent. So the purpose is sitting in your body? Zit het pausdom dan in uw lichaam? How? Hoe dan? Let's see. Laten we kijken. Psalm 65:4. Psalm 65. Psalm 65:4. Psalm 65 vers 4. Blessed is the man whom thou choosest, and causest to approach unto thee, that he may dwell in thy courts, which shall be satisfied with the goodness of thy house, even thy holy temple. In Nederlands is het vers 5. Wel
That prophecy is about to be fulfilled. En die profetie staat op het punt uit te komen. Satan as Christ, Satan als Christus. his fallen angels as the 12 apostles, En zijn gevallen engelen als de 12 apostelen. will soon be talking to men Zullen de mensen aanspreken right on this earth. op deze aarde. May the Lord help us. Mogen de Heer ons helpen. Let's pray. Amen. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, we ask you, Lord, that your Holy Spirit be doing the impression upon people's hearts. wij bidden nu dat de Heilige Geest deze waarheden in het hart mag brengen. Oh Lord, that you help us understand these things from the Bible. Heer, dat u ons mag helpen om deze dingen vanuit uw woord te begrijpen. That when crisis hits this world, Dat wanneer de crisis toeslaat op deze aarde, you help us be furnished with thy word. dat u ons helpt dat we werkelijk bekrachtigd mogen zijn door uw woord. That the papacy is the author of all troubles on this world. En dat het pausdom de auteur van al de problematiek op deze aarde is. Oh Lord, that the papacy is thine enemy. Dat zij uw vijand zijn. And therefore, Lord, is also our enemy. En daarom is het ook onze vijand. Oh Father, we ask you that you cleanse us from all bad food, Heer, wilt u ons reinigen van al het verkeerde voedsel, worldly education, werelds onderwijs and secular worship. en ook wereldse aanbiddingsvormen. That you help us be clean for you Dat wij rein mogen staan voor u. and be witnesses for you. Dat we uw getuigen mogen zijn. In Jesus' name and for his sake. In Jezus' naam. Amen. Amen. We invite our official singer. One or two songs, and then you can bring the thing to a close.